ook wel belangrijk. Dat hebben we al. En Zaas en melk moet ook nog gaan halen, maar we gaan eerst het yoghurt gaan halen. Dus we gaan eens kijken hoe goede yoghurt. Want dat is altijd kei lekker yoghurt. De verslagen yoghurt eigenlijk. Zo, de yoghurt. Die gaan we er ook in doen. Dan gaan we nu de melk pakken. De melk hebben we ook nodig. De melk. Voor lekker chocomelk te maken. Ik heb wel niet alles gevonden, maar we hebben zo'n die pizzatjes. Dat is aangeraden om eens te proeven. Dus ik ben eens benieuwd of dat ze lekker gaan smaken. Ik ben heel benieuwd naar. Wat ik heb ik nog allemaal? Dat staat daar nog. Ik heb echt heel veel gekocht, omdat ik dacht van ja, dat is toch wel belangrijk, want het is altijd tegenwoordig zo slecht weer en koud. Dus om toch een beetje langer toe te komen. Zo. Dus ik heb daar één pizzatje van in de oven gestoken. Ik hoop dat het lekker gaat zijn, maar ja, dat weet je natuurlijk nooit. Of het lekker is als het in deze rusthak. Dus straks ga ik nog een video opnemen voor op TikTok. Dus ik ga eens zien of je kan opzetten. Dat is gemakkelijker om te doen. Zo, dit is dus de rugzak. Hier zit alles in. Dus wat heb ik gekocht? Leeuwkoeken. Ik heb hiervan gekocht. Saus voor de spaghetti. Bakboter. Dit. Bloemsuiker. Yoghurt. Melk. Ik maak heel vaak zelf chocolademelk. Wat heb ik nog gekocht? Voorzichtig zijn dat het niet valt. Een taart heb ik gekocht nog. En worstjes. Dat is het eigenlijk een beetje. Nee, we moeten erin uitzoomen. Kan dat hier? Ja, dat heb ik gekocht. Hey, welkom allemaal. Ik weet niet, dat is verkeerd. Helemaal verkeerd. Ik was er gewoon in aan mensen brengen. Altijd is. Ik heb nog dit gekocht. Die ga ik uittesten binnenkort. En deze ga ik ook nog uittesten in de video. En mijn Zoo-abonnement is toegekomen. Dus kan ik eindelijk naar de Zoo. Want was ik al heel lang van plan om eens naar de Zoo te gaan. Maar het was altijd hetzelfde liedje. De Zoo was... moest wachten. Dus, maar ik ben wel blij dat ik nu wel naar de Zoo kan gaan. En dat ik eindelijk... er nog eens een keer te komen. En dan ga ik ook weer hele leuke video's maken daar. Dus klepje naar beneden. Ik kijk altijd in de klepjes van boven hem. Dus dat gaat super leuk zijn. Ik ben eens benieuwd. Ik wil al naar dat masker. Omdat dat masker, dat is zo'n stroopwafel. Ken je dat? Je kent een stroopwafel. Mensen misschien die dat kennen. Dus ben ik benieuwd wat dat gaat zijn. Ik ga eens proberen om mijn zus te bellen. Dat ga ik ook nog proberen. Dat doe ik bijna elke dag hoor. Maar... het is echt slecht weer buiten. En ik kon je niet meepakken naar het Waasland Shopping Center, want daar zeggen ze altijd van... ja, daar willen ze niet dat ik film. Dus dat was dan een beetje moeilijk om jullie mee te pakken. Ik moet ook nog een kaartje gaan halen, want ik ben mijn kaartje kwijt om voor te kunnen filmen. Dus... ik probeer wel zo heel veel mogelijk jullie mee te nemen. Dus we gaan dat dan eens testen in bad. Hè. Of wat dat lekker ruikt en zo'n ding allemaal. Dus we gaan er eentje testen. Eentje. Dus we kunnen het ook allebei doen, hè, want dan heb je een combinatie ervan. Dat is ook wel leuk. Maar dat zie je dan in een andere video, daar maak ik dan een tweede video van. Dat is ook wel leuk om het apart te doen. Dus, maar het is echt heel slecht weer buiten. Niet te doen. Niet te doen. Dus de brush wel in de regen allemaal leggen, voilà. Dus zo. En zo verwarming, en zo verwarming. Maar dat leek allemaal uit in de video, die ga je dan waarschijnlijk morgen zien in de... dingen, dus ik ga nu eens proberen mijn zus te bellen. Dus vond jullie dit een leuke video? Zeker duim omhoog, vergeet niet te abonneren en morgen zijn we weer.